Bingo Town. Yo, wat up gasten op deze hele zonnige vrijdag bij deze... Vraag je vrijdag! Man, het heeft een tijdje geduurd, maar Joeri zit er nu weer een keer bij de Vraag je vrijdag. En ik heb hier er toch een aantal vragen. Ja, ik heb niks. Nou, ik zweer het je, jij was vorige week helemaal uit je slof geschoten. Weinig vragen, kutkijkers. Fuck! Wow. Ja, dat weet je nog wel, maar... Dat waren niet mijn woorden. Ik deed nog heftiger volgens mij. Die ziektes die jij zei... Vraag je vrijdag! Ja, oké, sorry. Ik ging... Wow, dat was heftig. Ja, dat maakt niet uit. Ik heb nu heel veel vragen. Silboy 1, die vraagt bijvoorbeeld. Wil je kinderen? Ja, met jou. Oh. Niet met jou, maar ik wil ze wel. Je wil welke? Ja. Het klinkt een beetje alsof je kinderen wil. Alsof je... Hé, wil je kinderen? Ja, doe maar 3 Aziatische arbeiders. Doe maar 1 Aziatje, 1 iemand uit Afrika en dan... Mexicaantje, Latinootje. Mexicano. Mexicano. De volgende vraag is van Ryan Briespad. Hoi, Ryan. Hij begroet Ryan ook gewoon. Nou, en hij vraagt... Heb je ooit drugs gebruikt? Ik heb geld gebruikt, mensen gebruikt, drugs gebruikt. Ik gebruik alles in mijn leven. Drugs gebruikt op wat? Want ik heb wel eens drugs gebruikt om iemand om te kopen. Of drugs gebruikt om iemand dood te maken. Ja, je staat niet bij. Waarvoor moeten we drugs gebruiken? Ja. Ik bedoel, ik heb nog een meisje in mijn bed liggen van gisteravond. En daar heb ik ook drugs moeten gebruiken. Ja. Bij zowel haar als mij, want ik kreeg hem niet naar. Dat was echt... Het spijt me nog steeds, ze heeft het dubbel. Okay, je weet niet meer hoe ze heet, maar als je dit ziet, sorry. Ja. Dan krijgt ze dat drankje in de club, dan valt ze al flauw in de club en dan wordt ze wakker en heeft ze mij op zich. Maar je was er gisteren met mijn moeder aan het eten? Je spreekt je moeder vanavond weer, Joeri. Oké, volgende vraag. Wat voor baard zouden jullie willen? Ik kijk jou direct aan. Even, wat voor baard zou ik willen hebben? Ja. Ik denk gewoon zo en dan zeg maar een soort snor wel. Dat zou je wel goed staan, denk ik. Ik denk het ook, hè? Ik denk Gandalf baard. Wat mij wel heel cool zou lijken is inderdaad de Gandalf. Zo'n lange, dikke, viking baard. You shall not pass. Nou, zo'n desnoodse sikker in, weet je. Je ja, maar ik kan hem een beetje stylen. Zeg maar, zou je dat echt willen? Voor 1 dag. Ik zou er niet 2 jaar voor willen groeien. Want ja, maar een baard kun je afscheren. Dus als je hem snel kan hebben, dan kan je hem ook weer snel afscheren. Dat is, dat is niet maar dit, zie je dit, mensen? Nee. 2 weken werk. En je ziet het niet inderdaad. Ik ben hier. Zie je dit? 2 dagen werk. Dat? Hoeveel dit dagen? Dit is gestrimd. Dat weet ik niet. Gestrimd. Getrimd. Getrimd. Oké, volgende vraag. Dylan Haven. Die vraagt. Ja, maar zijn naam is Dylan Haven. Hij vraagt aan ons zaterdag of zondag. Zaterdag? Nee, vraag je vrijdag! Oh! Volgende vraag. Wie zijn jullie favoriete YouTubers? Bardo Ellis. Kodaf. Mario Bros of Mario Kart? Bros, want kart houden we niet van. Ah, het ligt eraan. Als je in je eentje speelt Bros, en als je met zijn groepje bent, kart. Oké, we hebben Bros, we hebben kart en ik zeg kart. Mario Kart. Ik zeg Mario Party. Mario Party. Oké. Je mag maar 1 ding kiezen. Of een dag vliegen, of een dag onzichtbaar zijn. Deze vraag komt van XX zusje XX. Vliegen? Ja, want dan ga je gewoon naar Amerika toe of zo, dan doe je daar iets en dan ga je weer vliegen gewoon weg. Dan hoef je niet onzichtbaar te zijn. Ja, maar je kan maar 1 dag vliegen, dus stel dat je stopt met vliegen boven de Atlantische Oceaan. Dat zou kut zijn. Weet je wel? Ja, maar dat kan je toch timen, hè? Ja, precies. Beetje nadenken, beetje plannen. Maar hoe snel kan je vliegen? Dat is een beetje... Dat is raar. Maar weet je, het ding is, ik zou ook vliegen zeggen, want onzichtbaar... 1 ding waar je onzichtbaarheid voor kan gebruiken zijn alle vieze dingetjes. Ja, een beetje spieken. Nee, ja, je kan ook geld jatten en zo. Ja, maar weet je wat het is? Jullie hebben allebei een vriendin, toch? Ja. Oh, jij niet meer nu? High five! Alleen ja, jij hebt wel dat is echt wel high five waardig. Sorry man. Jee, alleen... je bent weer zielig en eenzaam. Woe! Yeah! Maar jij hebt een vriendin. Ja. Ik bedoel, dan ben jij onzichtbaar. Maar dan sta je de hele dag onzichtbaar achter Darcy te gluren. Dat is ook dat je denkt, dat doe ik dagelijks. Ja, ik hoef toch niet bij haar te gluren. Dat is dat ik als ik onzichtbaar ben, dan ga ik gewoon zorgen dat ik een bank binnenkom. Oh! Dan hoef ik nooit meer te werken. Oh, dat is... Hoezo, als je een bank binnengekomen bent, hoef je spontaan niet meer te werken? Ja, ben je ooit in een bank geweest? Ja, nee dus, want ik werk nog. Nee, ja, precies. Misschien moet je maar eens een keer een bank in gaan. Onzichtbaar, betekent dat dat je ook door muren kan? Nee. Dat je onzichtbaar bent. Maar ja, hoe moeilijk is het om een kaart te jatten om een kluis binnen te komen? True. Je bent onzichtbaar, dus je kan alle papieren... Ja, maar dan ziet iemand dat wel, die papieren niet wel. Ja, nou, wat wou die eraan doen dan? Wat wou die eraan doen? Wat wou die vervangen? Dan zie je echt zo 2 van die zwevende handboeien omdat jij... Ja. Alright, volgende vraag.
De volgende vraag is van James Boeijekens en hij zegt: wat zou je doen als je een eenhoorn hebt met een frikandel als hoorn? Dan noem ik hem Joost. Dan eet ik zo'n hoorn op. Ja. Ik hou van frikandellen. Lekker. Ja, dan, ik ben het eens met allebei. Ik zou hem Joost noemen en zijn hoorn opeten. Ja, dan is het gewoon een paard. Dat is een paard. Dat is het één paard Joost. Oké, okay, volgende. Kan een van jullie Woody Woodpecker nadoen? Okay, volgende. Zo toch? Ik weet, ja, dat is hem wel. Ik weet niet of het een hoge stemming is. Volgende is voor Yuri. Kan jij een dino nadoen? Dan ben ik dood. Dino, kan je... Nee. Ja, kan ik niet. We weten niet zo veel over het geluid dat dino's maken. Ja. De stembanden die zijn niet waar met leven. Dus het kan best zijn dat de T-Rex gewoon een kip was. Wauw, wat verkende krachten. Ja, in ieder geval. En de laatste vraag. Bardo, kan je die ene nadoen van de Looney Tunes gezegd that's all folks? Nee, dat doe ik niet. Oh, that's all folks! Dat zou wel een mooie afsluiting zijn. Ja, ik verzin deze vraag ook allemaal. Ja, ik heb dat gezien. Altijd. Yay! Dus... That's all folks, bedankt voor het kijken naar deze video. Geef vooral een blauw duimpje hier beneden. Abonneer hier beneden. Zeg je abonnement op hier beneden. Yeah. Doe alles hier beneden. Doe je broek uit hier beneden. En wij zien jullie volgende week vrijdag terug bij een nieuwe Vraag je Vrijdag. Later. Woe!